Koken met Benny en Bart. Eerappels met spruitjes en blauwworst. Wie koken vandaag? Ja, wie hebben een recept? Eerappels met spruitjes en blauwworst. Eeuw, ik ga geen eerappels schillen, hè? In plaats van eerappels nemen we gewoon dit. Knokkie. Ja, veel makkelijker. Hier staat dat je ze koken moet. Dat doen we dus nooit. Nee, zet de oven maar op 200 graden. Ik heb bakpapier. Ik heb een bakplode. Ik hou geen spruitjes, hè? Dan nemen we toch lekker worrel en courgette. Even mijn plakjes. Kijk je uit voor je vingers. Zo, op de bakplode. Beetje olijfolie erover. Lekker husselen. Hup, half uurtje in de oven. Kijk, ik heb 2 bollen mozzarella. Ha, die handen schudden we gewoon wel in stukjes met onze handen. Hé, die blauwworst, hè? Dat is toch gewoon goor? Ja, blauw van Daier. Eeuw. Wie gebruikt gewoon deze saus? Die is ook rood. En nog wat kleine tomaatjes. Ha, ja, nep kooienogen. Zo, de oven is klaar. Douw alles bij elkaar in de grote scholen. En rauwen en klaar. Eerappels met spruitjes en blauwworst. À la Benny en Bart. Kijk uit. Je mag vanzelf nooit zomaar alleen in de keuken komen. Vroeg altijd eerst aan een grote als het wel met een mes waken magst. En laat die ook even de oven aanzetten.